Bouke Vaatstra eerst keer het 2,5 ton smartjild van Jasper S., de moeder van zijn dochter Marianne. Vaatstra wil dat jild als genoegdoening. Heeft een psychiater die het Vaatstra onderzocht heeft, het heeft een posttraumatische stressstoornis. Ja, bij de rechtbank in Ljouwert ziet de verslagjouwer Auke Zeldenrust. Auke, hoe speelt deze civiele zaak bij de rechtbank? Het Bouke Vaatstra zelf nog wat zijn? Ja, Bouke Vaatstra die kreeg het woord van de rechter. Die kon nog even reageren op wat er al hier gebeurde. Het ging om een skeervergoeding. En Bouke Vaatstra zei van ja, wij hebben levenslang. Het is verschrikkelijk wat er gebeurd is. En uw familie leeft er nog heel tijd mee. En boven dat zei hij, ik kan het eigenlijk net verneren dat Jasper S., als hij vrijkomt, nog een heel soort jild heeft. Want, zo zei Bouke Vaatstra, hij had $1 miljoen gekregen voor zijn spul, voor zijn landerijen. En er is dus genoeg jild en daarom wil ik die genoegdoening. Ja, 2,5 ton dus. Nevenszaakkundigen het Vaatstra bot leidt. Hoe zit dat, Kreek? Ja, een psychiater heeft Vaatstra onderzocht en komt tot de conclusie dat Vaatstra lijdt aan een posttraumatische stressstoornis en ook nog aan een traumatische stoornis van rouw, traumatische rouw, zo wordt het ook wel genoemd. En dat is ook een van de redenen om deze skeervergoeding te vragen. En wat ik nog meespelen, en dat het heel belangrijk in de rechtszaal, van de eerste ogenblik van zijn dochter in de grijden bij Van Kleesteren. En de advocaten zeiden daar het volgende oor. Het aanschouwen en aanraken van het geschonden en verminkte stoffelijk overschot van zijn dochter Marianne vormde een ervaring die hem heeft overspoeld. Met de herinnering aan deze ervaring kan hij tot op de dag van het huidige onderzoek niet omgaan. In objectieve zin kan niet worden ontkend, en dat doe ik ook niet, dat het geconfronteerd worden met het stoffelijk overschot van een kind bij een ouder een hevig emotionele schok met zich mee zal brengen. Echter, een hevige emotionele schok of een trauma heeft slechts in 10% van de gevallen een psychiatrische ziekte ten gevolge. Ja, dat vinden de advocaten. Jasper S., wie er het zelfs in Ljouwert net bij, maar wat vindt hij er eens van? Is dat bekend? Ja, hij weet litten dat hij het bedrag vissen te heeg vindt. Hij het wil zijn, en dat wordt nou onderzocht door de advocaat, van ja, het is net zo dat ik helemaal niet betalen wil. Maar toen kwam er ook nog een claim van de andere familieleden van Vaatstra, die kwamen erheen. Dus hij zei van ja, wacht je even, Safir geven we dus nou nog net. Dus op 11 februari leidt er een vonnis oer deze klacht of deze claim van Vaatstra. En dan zien we zien hoe heeg die skeervergoedingen uitpakken zal.